Mensen, we gaan starten met de keuring. Allemaal welkom hier te Nunspeet. We hebben hier met nummer 1 het hengstenvullen. In de catalogus staan de vullenboekmerries allemaal bij elkaar. Maar omdat er ook 3-jarige merries bij staan, dus wordt er eerst een groep gekeurd van 2 tot en met nummers 5. Dat zijn de 4 jaar en oudere vullenboekmerries. En dan een tweede groep van 6 tot nummer 8. Dat zijn de 3-jarige vullenboekmerries. Good morning to the people abroad. We are at the studbook occurring in Nunspeet. We like to say a welcome to you. We have today 14 horses in the catalog. We start with the first one. This is a colt. We hope you enjoy the presentation. Hierbij de uitslag van veulen nummer 1. Veulen dat goed in het rastype staat. Een verticale hals heeft, ook een edel hoofdje erop. De hals is wel iets zwaar, iets onderhals. De bouw goede romprichting, ook een goede kruisligging. We hadden hem graag iets sterker gezien in de rug. Beenwerk heeft veel hardheid, wel gehoekt in het achterbeen.
Ook kon hij correcter in het voorbeen zijn. De stap is hier ruim en ook voldoende goede souplesse. De draf maakt hij veel houding, heeft ook een goede ruimte. Is nog iets zoekend in de balans, maar wel mooie houding erop. Totaliteit krijgt hij een tweede premie. Voor een hoge waardering moet het beenwerk toch correcter zijn. Horse number 1. Nice racial type, nice off-standing neck, a little bit heavy neck, a noble head, conformation good body line, also a long croup. The back could be stronger. The legs had a good quality. It's sickle hooked in the hind leg. The could also nice attitude, good reach, could have a little bit more balance. So overall, he gets a second premie. Goed zo.
Hierbij de uitslag van nummer 3. Een paard dat goed in het rastype staat, edel hoofd heeft, ook een mooie verticale hals, ietsjes onderhals. En de bouw hadden we graag wat sterker gezien in de rug. Het kruis heeft een voldoende lengte, maar is ook wel wat hellend. Het paard heeft veel hardheid in de benen, is ook recht gesteld. Een goede hoek in het achterbeen, dus op beenwerk scoort hij wel goed. De stap heeft hij toch wel wat moeite soms met de regelmaat. Hadden we graag wat meer kracht en wat meer ruimte gezien. In de draf heeft hij veel actie in de benen. Hadden we graag gezien dat hij het voorbeen verder uitlegt. Het achterbeen heeft hij goede buiging, maar missen toch een beetje het schakelend vermogen en de ruimte daarin. Het paard wordt opgenomen in het stamboek. Voor een hoge waardering moet de bouw en de stap beter scoren. Horse number 3 is a nice racial type, a noble head, a nice outstanding neck. The conformation, we like to see him stronger in the back. He's weak in the back. The croup has a good length, but the position could be better. He has a good quality of leg work. Straightness is good. The walk, we like to see more power, more length of the passes. Sometimes he has also troubles with the regularity. The trot is powerful enough, but we like to see more extensions, especially in the foreleg. He should make a longer pass in the foreleg and have more balance. So overall, we take this one in the stud book.
Hierbij de uitslag van paard nummer 4. Paard dat voldoende een trastype staat, een lange hals, mocht hij iets meer kap hebben. Het hoofd heeft voldoende uitstraling. En de bouw is hier lang gelijnd, goede romprichting erin. De bovenlijn kon iets meer bespierd zijn. Het kruis is ook hellend. Beenwerk heeft voldoende hardheid. We hadden de sprong graag qua bouw toch anders gezien. Hebben we al een serieuze bemerking op. De stap heeft een goede ruimte. Hadden graag toch iets meer activiteit en kracht gezien. De draf, ook de voldoende ruimte, maar mis je toch wel de balans en de gedragenheid. Dit paard wordt opgenomen. Voor een hoge waardering moet ook de kwaliteit van beenwerker hoger zijn. Horse number 4. Sufficient racial type is as a long neck, could be more arched. The head is a little bit long. The conformation has a good body line. It shows long lined. They would like to see more musculation in the top line. The croup, the backhand is sloping. The quality of the legs, we like the conformation of the hocks. We like to see, we have a remark on that. It's not so really good. The walk has a good reach, but we like to see more power and more suppleness. The trot also good reach, but we like to see more balance and more bringing the hind leg under the body. So we take this one in the stud book with our premium.
Oké, hier bij de uitslag van de eerste rubriek 3, 4 jaar en oudere vullenboekmerries. We hebben hier 4 paarden gekeurd. De nummer 2 en nummer 5 zijn terug voor premiering. Op de tweede plaats nummer 2. Een 10-jarige merrie. Merrie heeft zich goed bewaard. Goede bovenlijnen, ook een goede romprichting. En de rastype ook voldoende uitstraling. Een mooie lange hals erop. Mocht iets meer verticaal zijn. Pinwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap hadden we toch graag iets meer kracht gezien. Ook wat meer ruimte en souplesse. En de draf heeft hij voldoende ruimte. Maakt hij wel wat houding, maar miste toch ook de souplesse. En hadden graag iets meer ondertredend achterbeen gezien. Maar wel voldoende. Dit paard wordt ook gezien de leeftijd meegenomen, ook qua duurzaamheid. Opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Alsjeblieft. Horse number 2 is a 10-year-old horse. Has a good top line, good conformation. The club is a little bit helling. Although the racial type is sufficient. Long neck, could be a little more vertical. The quality of the leg is good. A little bit sickle hog in the hind leg. The walk, we like to see more reach and more power. The trot, also like to see more balance and more bringing the hind leg out of the body, but it's going good uphill. So we take this one in the stud book with a 3rd premie. Dan op de eerste plaats nummer 5. Een mooie rassige merrie. Mooi klein edel hoofdje erop. Lichte hoofd-halsverbinding. Ook een hals met een goede lengte. Kon nog iets meer verticaal geplaatst zijn, maar staat er wel goed op. De bouw, schouder ligt er goed in. De rug hadden we graag een fractie sterker gezien. Het kruis heeft ook een goede lichting. Het paard is mooi evenredig gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ietsjes gehoekt in het achterbeen. De stap is ook voldoende ruim en voldoende krachtig. En de draf waardeert het paard zich ook op. Maakt hij veel houding, heeft hij goed achterbeen gebruik. Kan ook makkelijk schakelen en een goede balans erin. Gezien zijn goede type en goede draf wordt het paard opgenomen in het stamboek met een 2e premie. Horse number 5 is a nice racial type, nice small noble head, also long neck. The conformation, the good shoulder, the back could be a little bit stronger. The croup has a good angle, is nicely long lined. The quality of the legs is sufficient, a little bit sickle hogged in the hind leg. The walk is sufficient reach and powerful enough. And the trot is very good, nice going uphill, nice attitude, nice bringing the hind leg under the body. So for a good racial type and a good trot, she becomes stud book star with the 2nd premie. Wil jij wat aanslingeren?
slapen. Maak nu 40 meter, dus kan kant op. Oké. Oké, hier bij de uitslag van de 3-jarige vullenboekmerries. We hebben er 3 paarden gekeurd. Alle 3 zijn terug voor premiering. Op zich is dat al een goede uitslag. Op derde plaats paard nummer 8.
Paard dat voldoende in het rastype staat, goed gevormde hals heeft, een mooi behang erop heeft. Het hoofd hadden we graag iets meer uitstraling in willen zien. En de bouw wel voldoende correct gebouwd. Kon in de verbindingen iets sterker zijn. Ook mocht hij iets meer rek hebben in het lijf. Beenwerk wel voldoende hard. Ook voldoende correct. Iets recht in het achterbeen. Ook wel reale hoeven erin. De stap. Voldoende tact en voldoende kracht. We hadden daar toch graag iets meer ruimte en iets meer souplesse gezien. En een draf, ook voldoende ruimte erin, goede houding, mooi voorbeen erin. Maar een achterbeen hadden we graag toch iets meer onder het lichaam zien geplaatst en iets meer dragend vermogen gezien. In totaliteit wordt dit paard opgenomen in stamboek met een derde premie. Horse number 8. Nice racial type, nice off-standing neck, also a lot of manes. Like to see more nobleness in the head. The conformation, good conformation. Like to see a more long-lined and a little bit strong in the connection. The leg work is sufficient, a little bit straight in the hind leg, also nice big hoofs. The walk, like to see a little bit more power and a little bit more suppleness. The trot has a nice reach, nice foreleg, but we like to see more bringing the hind leg under the body and more balance. So overall gets a stud book with third premium. Dan hebben we op de tweede plaats paard nummer 6. Een heel mooie rassige merrie. Mooie royale voorhand. Ook een sprekend hoofd erop. Ook een lange lijn in de bouw. Mooi schouder erin. Goede rug. Ook een goede lengte in kruis en goede ligging. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij is vrij week gekoot in de achterbenen. Met name rechtsachter. De stap is hier voldoende ruim. Maar daar toch graag iets meer zien doortreden. En iets meer kracht zien ontwikkelen. En een draf maakt hij wel een goede houding. Heeft hij ook heel veel ruimte. Mooi opwaarts. In de bochten hadden we hem graag iets meer zien terugkomen. En iets meer balans zien hebben. Dit paard wordt gezien zijn type en een goede bouw. Voldoende draf opgenomen in het stamboek met een derde premie. Kwaliteit beenwerk voor een 3 jaar met de weekgekootheid weerhoudt hem de hoge waardering. Horse number 6 on the second place. Nice racial type, nice off-standing neck, also long neck, and a nice noble head. Good conformation, good shoulder, long croup, also the good angle. The quality of the leg is efficient. He's very weak in the passing, especially right hind leg. The walk as a reach is sufficient. I'd like to see a little bit more power and more suppleness. The trot has a nice attitude, nice going uphill. Also good length of passes, but we like to see, especially in the corners, more balance and more accelerating. So this one is coming stud book with a third premium. For higher premiering, the quality of the leg must be higher. Dan op de eerste plaats paard nummer 7. Hele mooie rassige merrie. Mooie voorhand erin, heel mooi edelsprekend hoofdje erop. Ook in de bouw, mooi lang gelijnd. Goede schouderligging, goede bovenlijn. Ook een goed kruis erin. Eén bemerking dat hij wat neerwaarts gebouwd is. Beenwerk heeft voldoende hardheid. We hadden hem graag iets correcter in de voorbenen gezien. De stap heeft hij voldoende ruimte en ook voldoende kracht. En een draf maakt hij ook veel ruimte. Ook veel kracht, genoeg kracht, maar had hem toch graag iets meer zien reizen in de voorhand, iets meer balans hebben. Hij blijft een beetje een hoog ritme, maar toch wel goed krachtige, voldoende kracht. Dit paard wordt opgenomen in stamboek met een ster, tweede premie. De eerste premie moet toch het voorbeen iets correcter zijn. Horse number 7 on the first place. Very nice racial type, nice noble head, small noble head, good vertical neck, also conformation, good shoulder, good top line, also good croup. He's a little bit built downhill. The quality of the legs is good. You like to see the straightness in the hind legs better. He has a walk with a good reach, good power enough. The suppleness is sufficient.
Also, the trot has a good reach, also power enough. We like to see her more rise in the forehand and bring his body hind leg a little bit more under the body, so he has a little bit more balance. But overall, it's very good. So we take this one in the stud book star with a second premium.
Oké, hier bij de... Oké, ja. Hier bij de uitslag van de rubriek 4, de stamboekmerries voor graadverhoging. We hebben hier 2 paarden gekeurd, nummer 11 was afwezig. Op de tweede plaats staat paard nummer 10. Paard met heel veel rasuitstraling, mooi gevormde hals, ook een edel hoofd erop, veel behang, zoals we graag zien. En de bouw goed schouder, de bovenlijn, de rug voldoende sterk. Het kruis ook qua ligging voldoende lengte. Hij is ietsjes naar voren gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Hij staat wat vrij stijl gekoot. Loopt staat een beetje op de tenen. De stap heeft hij voldoende ruimte, voldoende kracht. Hadden we graag nog iets meer souplesse gezien. En draf mist hij ook de balans. Blijft hij wat op de voorhand. Dan moeten we toch graag iets meer krachtiger ondertredend achterbeen zien. Gezien zijn goede ras en goede bouw wordt het paard gepremeerd met een 3e premie. Horse number, we have category 4, the studbook mares for upgrading. We have 11 was absent. Number 10 on the 2nd place, nice racial type, nice offstanding neck, noble head, lots of manes, also good conformation, good shoulder. The top line is sufficient, also good croup, is a little bit built forward. The quality of the leg is sufficient. We like to see he's a little bit straight in the pastern. The walk, sufficient reach, but we like to see more suppleness and a little bit more power. Especially in the trot, he stays too much on the forehand. Should have more balance and more binding hind leg under the body. So today, for a nice racial time, good conformation, he gets a 3rd premie. Dan op de eerste plaats paard nummer 9. Paard dat voldoende in het rastype staat, voldoende sprekend hoofd. De hals is voldoende gevormd. Hadden we hem graag iets meer verticaal gezien. Hij was naar voren gebouwd. Ook een goed schouder in. Voldoende sterke rug, lang kruis. Is wel neerwaarts gebouwd. Beenwerk hadden we toch graag iets meer hardheid gezien. Met name rechtsachter. De stap heeft hij voldoende ruimte en voldoende kracht. Hij is van achter een beetje nauw. En een draf heeft hij ook voldoende kracht en een goede balans, maar blijft toch wat op de voorhand. Dit paard wordt ook gewaardeerd met een 3e premie. Voor een hoge waardering moet ook de kwaliteit beenwerk toch, met name het beenwerk, beter scoren. Eigenaar gefeliciteerd. On the first place, number 9. Nice racial horse. The head is noble enough. The neck is good shape, but very horizontal. He has a good shoulder, good top line, also long croup. He's built a little bit downhill. The quality of the legs is, we like to see more hardness, especially the right hind leg. The walk has a good reach, powerful enough. Also the trot has a lot of power and good balance, but stays a little bit on the forehand. So this horse gets a 3rd premie. For a higher qualification, we like to see more quality in the legs.
Zo. Staan we op, Corné? Hierbij de uitslag van de rubriek 5. De 3 jaar en oudere vullenboekruinen. Voor opname. We hebben één deelnemer, nummer 12. Waar dat voldoende ras uitstraalt. Maar een lange hals heeft, veel behang. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw ook een goede romprichting. Schouder is ook wel goed gelegen. Bovenlijn is voldoende sterk. Kruis is voldoende qua ligging. Hadden we graag iets meer lengte gezien. Beenwerk heeft wel voldoende hardheid. Is wel ongelijk in de voorhoeven. Paard in de stap is hij heel kort. Mist hij de tact en de kracht. De draf heeft wel voldoende ruimte. Dan mist hij ook de balans. Een beetje een hoog ritme. Mist ook een beetje schakelend vermogen. Gezien zijn ongelijkheid in de hoeven en ook dat hij de kwaliteit mist in de stap, kunnen we vandaag helaas niet opnemen. Category 5, the 3 years and older full book geldings for entering the stat book. There's one entry number 12, is a sufficient racial type, nice long neck, also a lot of manes. The head is a little bit long. The conformation, the good body line, also shoulders good. The top line is also sufficient. I'd like to see a little bit more length in the croup. And the quality of the legs is sufficient. It's different in the hoofs and the forelegs. The walk, I'd like to see more reach and also more cadence. She's lacking the power. The trot has a good reach, also a little bit high rhythm. He's lacking the balance and doesn't bring a hand leg under the body. Today, for the difference in the hoofs and also the quality of the hawk, we cannot take him in the stud book.
Oké, rubriek 17. Hengsten voor ster. We hebben hier deelname nummer 13. Paard dat goed in het rastype staat, een mooi gevormde hals heeft. Ook veel lengte in de hals. Hoofd is voldoende sprekend. De bouw, schouder is goed gelegen. We hadden hem graag wat sterker gezien in de middenhand. Kruis ook een goede ligging, voldoende lengte. Beenwerk, voldoende hardheid. We hebben toch een serieuze bemerking in de voorbeenstand. De stap heeft een goede ruimte, goede takt erin. Stapt makkelijk door het lichaam uit. En een draf heeft ook voldoende ruimte, voldoende kracht. Ik had hem graag nog iets meer zien reizen naar voorhand en iets meer op de achterbeen komen, maar wel voldoende draf. Paard heeft ook wel een goede IBUP gelopen, maar we hebben toch qua voorbeenstand vinden we toch te afwijkend voor hem ster te verklaren. Dus gezien zijn beenwerk voor vandaag geen sterverklaring. Horse number 13, nice racial type, nice long neck, nice shaped neck. Also noble head, conformation good shoulder. The back is a little bit weak, or the croup is a good angle, a little bit short. The quality of the leg is sufficient. We have a remark on the forelegs is not correct. The walk is a good reach, good rhythm, also good cadence. The trot also good reach and powerful enough. We like to see him go a little bit more uphill. But for a start today, the quality, the straightness and the hind leg is not good enough to make him start. So no start today.
Oké, hier bij de uitslag van nummer 14. Paard dat goed in het rastype staat, edele hoofdtrop heeft. Ook voldoende gevormde hals, iets naar voren. Ook goed behang erop, goede bovenlijn erin, lang schouder. Kon een fractie sterker in de lendenpartij. Verder ja, wel goed. Kruisligging ook goede lengte, goede ligging, beenwerk recht gesteld. Voldoende hardheid, wel wat arm op een schenkel. De stap heeft hij een goede tak erin, ook een goede ruimte. Hadden we graag nog iets meer kracht gezien. En de draf ook goede ruimte erin, goede techniek. Kan ook wel wat makkelijk schakelen, mist nog een beetje de kracht. Maar qua techniek beweegt hij wel goed. En hij is nog vrij jong, dus we geven het voordeel dat hij in de kracht nog een beetje gaat zich ontwikkelen. Want hij heeft toch wel goede techniek. Daarom wordt hij vandaag ster verklaard. Horse number 14, good racial type, nice offstanding neck, also long, nice noble head, conformation, good shoulder, good back, good top line, sufficient croup, also the straightness in the leg is good, quality is also sufficient, the walk has a good reach, good rhythm, like to see a little bit more power, the trot also good reach, good technique, he should have a little bit more power but he's still young. So he moves the right way, so we make him today star. Oh. Oké, mensen, beste mensen, we zijn aan het einde gekomen van de dag. Dus bedankt voor jullie aandacht en ook voor de deelnemers bedankt voor jullie deelname. We hebben samen met Manuel en Wieneke hebben op een plezierige manier kunnen keuren. Het was niet zo'n heel groot aantal, maar vanmorgen zijn er ook de IBOP geweest. Dus een beetje all around today. Dus bedankt voor jullie aandacht en goed thuis en tot de volgende keer. Okay, we are at the end of the curing today. We hope you enjoyed the presentation. Together with my colleague judges Wieneke and Manuel, you had a pleasant judging day. So we hope to see you later and have a nice day. Thank you.